Leven als een vampier in Limburg. Omdat zijn ex-geliefde een echte Limburgse was, vertrok de inmiddels 55-jarige Zuid-Hollandse postbezorger Rini in 2004 van Dordrecht naar Kerkrade. Ondanks vroegtijdige beëindiging van zijn relatie bleef Rini toch in Limburg wonen. Door op jonge leeftijd te kijken naar Dracula en vampierfilms, en liefst met zijn favoriete Dracula-acteur Christopher Lee, werd Rini helemaal gefascineerd van het vampirisme. In zijn dagelijks leven gaat de liefde voor het vampirisme zo ver dat niet alleen zijn complete appartement in Kerkrade is omgetoverd tot een heus Dracula museum, maar is zijn haardracht en kledingstijl helemaal afgestemd op het vampirisme. Rini loopt dan ook regelmatig in een complete vampieroutfit door de Limburgse steden als Heerlen en Maastricht. Rini voelt zich dan ook half mens en half vampier. Zijn profielnaam op Facebook is dan ook, hoe kan het ook anders, Vladi Rini. Dat begon zo tot staan eind jaren 60, begin 70. Daar zag ik een heleboel films van op televisie. En toen zag ik eerst de zwart-wit films van de acteur van Bela Lugosi. En toen mijn inspiratie ging van Christopher Lee, eind 50 tot begin 70. En die heeft mij zo geïnspireerd door zijn persoonlijkheid, Dracula als vampier. En toen ben ik steeds meer geïnteresseerd in. En, het personage van Christopher Lee, dat is op uitstraling. Dat is nog steeds de beste Dracula-acteur en vampieracteur die er is. Er is echt geen betere die daarna is gekomen. Vanaf 1997 is het natuurlijk een stuk later. Maar op internet kon je zoveel over vinden, over de geschiedenis. En over alle soorten films. En, ik heb ook in de jaren 90 ook hele encyclopedieën gekocht van vampiers. Toen het helemaal vampirisme bestaat al heel lang. In de jaren van Christus al. Zo vroeg begon het al. Dus vampirisme bestond al veel eerder dan wat wij al weten. Eigenlijk. De historie gaat heel ver terug. Ja, het is eigenlijk een tweedeling eigenlijk. Dat wil goed zijn. Maar ik wil... Het ziet er wel bizar uit, de lens in en tanden en weet je wel, sminken, wit. Maar het ziet er wel eens bizarder uit. Maar ik wil er gewoon iets uit, los zijn van deze wereld. Dat is een evenement zo, met jezelf zijn, je eigen stijl uiten, weet je wel. Betekent dat dan dat ik, doordat je zo uitziet, dat je je dan een ander mens voelt? Ook, ja? Ook, ja. Ja. Wat ben je dan voor een mens? Dan, op dat moment, wat ben je nu voor een mens? Zeg maar half vampier, half mens. En ik voel me ook vaak vampier, want ja, ik zit nog jong uit, eeuwig jongheid zit er in mij ook. Eeuwige jongheid. Dat straal ik ook uit. Nou, het mooie is, op vampiers hebben het eeuwige leven.
Die gaan nooit dood. Dat vond ik wel interessant. Ben je bang voor de dood? Nee. Nee. Zou je eeuwig willen leven? Ja. Als het echt bestond, een vampier, weet je, dan zou ik er best wel een willen zijn. Maar dan, niet in een kwaadaardige wezen, maar dan in een goedaardige wezen. Want je ziet ook wel eens films en series, dat er goede vampiers zijn. Dus die bestaan ook. Bloed. Ja, bloed. Dracula wil bloed. Ja. Wat heb je met bloed? Ik met bloed. Ja, bloed is goed. Ja, ik bedoel, maar grapje. Nou nee, kan. Nee, maar ja, vampiers leven, de meeste vampiers leven allemaal van bloed, ja. En die zoeken allemaal slachtoffers, natuurlijk als het de zon ondergaat, dat is nu. Dus die komen uit de graf of uit de kist, weet ik veel. Zoals in de films en zo, en naar historie. Die gaan op zoek naar de slachtoffers. En die zoeken bloed, ja. Kan ook via een, zeg maar een donors, hè, via donors. Maar je hebt ook op YouTube, dat kan je ook zien, een vampier. Die leven helemaal als vampier, die hebben ook zijn tanden laten verlengen en zo. En die drinken ook bloed van, maar die hebben een vaste partner. En dan drink je af en toe is bloed van. Dus dat, op die manier kan dat ook. Je zou een goede vampier willen zijn. Ja. Een goedaardige vampier. Ja. Oké. Die de mensen wil helpen van alle slechte wat allemaal in de wereld ronddolt hier. Want de wereld is veel duisterder dan mensen allemaal denken. Dat is verschrikkelijk. Waarom is de wereld duister, donker, verschrikkelijk? Ja. Waarom? De mensheid, die is allemaal tegen elkaar op. De hoogste, de machtigste, met een rijkdom, hebzucht en hoogmoed. Dat heerst al en het wordt steeds maar erger. De mensen worden steeds meer in armoede gedrukt. De mensen moeten steeds meer gaan betalen naar de overheden. Dat is de zogenaamde crisis. Terwijl Nederland, bijvoorbeeld, een van de rijkste landen van de wereld is. En dat de mensen hier zo onderdrukt worden en zo in de armoede gedouwd worden. Dat is al punt 1. Punt 2 is nog veel erger. Dat de mensen via het voedsel dan, drank en dagelijkse producten, waarin chemische en giftige stoffen in zitten, zo wordt ziek gemaakt en via een omweg worden uitgemoord. Want de ziekte, kanker, hart- en vaatziekten, diabetische, en noem maar op. Er zijn zoveel ziektes over deze wereld gekomen. De invoering van de regelgeving in 1963 van de Codex Alimentarius, dat is een Latijns woord. En er is al wetenschappelijk onderzocht dat het daar heeft mee te maken. En er mensen zo worden uitvermoord, wereldwijd. Ik zou ze, elke mens die zich misbruikt tegen de mensheid, en op een onbewoond eiland zetten in Australië, waar de meest giftigste soorten dieren bestaan. En niemand kan dat overleven. Met wie zou je dat bijvoorbeeld willen doen? Een voorbeeld? Ik zag, nou ik mag geen namen noemen eigenlijk. Politici? Ja, sommigen wel, ja. Mensen? Die mensen willen uitbuiten. Leiders, dictators? Dictators, vooral dictators, ja. Want er zijn een hoop dictators die al bestraft zijn. Dat is in Roemenië toen. Je ziet nou in het Midden-Oosten al die dictators gepakt worden. Ja, dat vind ik wel een goede zaak.
Dat moet een kwartiertje, zo'n klein kwartiertje. Soms heb ik nodig, dus meer ook niet. De lenzen zitten zo in. En dat bleek maken. Ja, soms heb ik wat langer nodig. Dan maak ik ook wat sieringen eromheen. Dat doe ik ook wel eens. Zijn ook wel eens mensen bang geweest? Bang? Ja, soms wel, ja. En dan, hoe reageer je dan? Als iemand bang voor je is? Gewoon niks. Nee hoor. Maar dat vind je niet leuk natuurlijk. Dat ligt eraan. Waaraan? Ja, hoe ze reageren. Soms is het wel leuk. Wanneer is het leuk? Nou, ik had een keer gekeken, bij jaren terug. Had ik ook gefilmd, dus dat is al een tijd terug. Toen zag ik hier in het centrum een paar jonge dames, een daarvan was bang, die rende weg. Dat vond ik wel grappig. De mens dan. Ben je dement? Ja. Dan neem je niks van die vampier mee. Ja, wel iets. Zou je dat willen? Dat wel, ja. Stel dat je baas zei, Ja. je mag hier als Dracula je werk doen. Zou je dat willen? Een vampier, Ja. zeg maar, ja. Je mag, Als het je mag je bestellingen Ja. zo doen. Zoals Nou, dan zou ik het niet zo dagelijks doen. Dan zou ik het wel misschien op Halloween-dag kunnen doen. Dat is wel heel apart. Oké. Maar echt jaren door je horen met Zou je het willen? Zou je het willen? Ja, af en toe wel eens een keer zal het wel leuk zijn. Maar niet constant, Niet dat iedere niet, dag. nee. In mijn Dracula zijn. Ja, dan ga ik via elke maand is wel een soort evenementen of parties of concerten of andere gelegenheden. Dus over een paar maanden heb je weer Halloween. Dus ja, dan ga je weer kleden als vampier. Ja, nou zie ik een woonkamer die natuurlijk niet de gemiddelde woonkamer lijkt. Nee, nee. Waar ik wel eens kom. Ja, Je hebt er zelf een soort museum van gemaakt. ja, een soort klein museum, ja. Ja. Ja, Bij mij mogen mensen komen kijken. ja. En die mensen moeten daarvoor betalen of Nou, een klein bijdrage. een vrijwillige eigen bijdrage. Ja, En die mensen moeten daar een afspraak van maken van Ja. tevoren. Ja. Of zeg je van een weekenden of... nee, ik heb er een internetsite van, dus Je hebt ook geregeld mensen die komen kijken. ja. En wat zijn hun reacties? Ja, die staan oog uit te kijken. Dat is ook apart, hè. Dat zie je bij bijna nergens. Je hebt wel een vampierenmuseum, maar het is ook heel anders. Ik heb er een paar gezien op internet. Zag ook wel cool uit. Maar ik zou eigenlijk, ja, hoop ik als ik in de toekomst meer geld heb, een groter huis of een echt museum, Zou je willen? dat zou ik wel willen, ja. Echt een wat grotere museum. Nee, er zit bijna nooit kwaad in reacties eigenlijk. En Wel, angst? was wel hier een braderie en daar ging er ook zo lopen. Je wel lenzen in en zo met smink. En Mensen sommigen kijken je wel, aan. ja, heel veel mensen zien dat natuurlijk, die kijken me aan en zo. Niemand die En iets soms vraagt. zegt iemand, ja vraag eens wat.
vragen ze eens wat. En sommige vrouwen zeiden van, zo ziet er cool uit, weet je wel. Dus ik krijg wel positieve reacties. Ja. Maar je zegt dus, er zijn geen 9 mensen die tegen je zeggen je bent kwaad of... Nee, dat heb ik nog nooit gehoord. Nog nooit? Nee. Oké. Wel dat ze soms een beetje raar aankijken, weet je wel. Maar verder ook helemaal niks. Echt niet echt iets van gewelddadig iets of... nee hoor, nee. Maar nu woon je in Kerkrade, je bent oorspronkelijk uit Dordrecht, Ja. zei je. En je loopt geregeld ook wel eens door Amsterdam. Ook ja. Ja. Merk je verschil in reacties tussen de Hier Zuiderling en het en Westen? daar. Ja? Ja, dat merk je wel, ja. Wat is dat? Ja, heel anders. Hoe moet ik zeggen? Ja, ook wel, ja, ook niet allemaal negatief hoor. Want ik zit soms wel in de trein, dat gaat overal naartoe natuurlijk. Want ik ga wel eens naar paardjes naar Utrecht, Rotterdam, Amsterdam. En ja, dan zie je wel eens, ja, toch vaker wel positieve reacties. Dus dat valt me wel op. Ja. Dus op zich valt het best mee, ja. Maar qua agressie zeg je, heb je helemaal Nee, nee, misschien dat mijn uitstraling dat je ook niet toont of zo. Dat het veroorzaakt, zeg maar, weet je wel? Agressie. Iets, ja, miniatuur, zeg maar, tegen de muur al een paar en daardoor. Ja, ik zal best toekomst wel één willen hebben met misschien een soort van piepop erin, weet je wel. Zo'n decoratie als een kist. Dus dat vind ik wel mooi, ja. Maar je bent niet bang voor de dood, zei je net? Nee, dat ben ik niet, nee. Want dan ga je allemaal gaat een keer dood. Maar we komen allemaal weer terug. Wat wat? Er komt een keer een tijd, we zijn al sinds nou, zeg, tientallen jaren een overgangs, zeg maar, naar een andere dimensie toe. Komen niet meer als mens terug? Jawel, maar een andere soort. Wel als mens, maar dan, ik heb het zo geleerd, maar, of zo opgevoed zeg maar. Maar in feite, de echte goede Bijbel, alle geschiedenis, kun je van vroeger en tot nu toe, klopt het allemaal helemaal uit. Het komt helemaal uit. En er zijn al, met een jaar, dan bijvoorbeeld noemen, en er staat al allemaal gepland, wat er in de Bijbel staat, komt allemaal uit. Net is wat wereldwijd aan rampen gebeurt, neemt per jaar steeds meer toe. Tot het einde der tijden komt. En totdat die einde der tijden komt eerst al die rampen en alle vreselijke dingen op de wereld. En je ziet er steeds maar toenemen. En ook die rampen zijn, dat is tsunamis, aardbevingen, overstromingen, noem maar op zeg maar. Dus per jaar neemt het in getalen toe, maar ook grootschaliger gaat het worden. Vroeger wel, nou ben ik neutraal zeg maar. Niet dat ik niet geloof, dat niet, dat toch nog steeds wel. In? Wat geloof je? In God? Nou, er zijn twee delingen, goed en slecht. God en de Satan. Want de Bijbel Dat staat er ook je... allemaal over in alles, hè. In het begin en maar dat treft dus weer ja, ook jouw... Ja, net als vampieren, Dracula is ook slecht. Eigenlijk, het begin dan, hè. Ja. Maar er zijn ook goede vampiers die dit kwaad wil bestrijden. Je ziet ook series van, de laatste jaren. En dus in films ook. Dus je hebt ook goede vampiers.
Dus ik wil er ook een zijn. Maar je gelooft dus in God Ja, en in de Satan. Duivel. ja. Die bestaan er gewoon. De Satan wil alleen de mensen over elkaar zetten. Er wordt allemaal, zeg maar, hoe noemen we dat? Juiste woord? Tegen elkaar opgehetst. Opgezet, ja. Mensen worden gauw beïnvloed door rare dingen, slechte dingen en zo. Dat is roken, weet je wel. Ruzies. Daar begint het allemaal mee. Op de duur wordt het steeds erger. En het wordt zo op elkaar opgestookt. Er komt een vechten, oorlogen, geweld en noem maar op. Dat is de invloed van de Satan. En dat is ook allemaal waar. Want alles wat in de Bijbel staat is. En er komen nog steeds gruwelijke dingen meer aan bod. De Satan, is dat voor jou een vorm, een kracht, een energie of een... Nee, ik wil ervan. Nee, dat is God. Ik hou van God, maar Satan niet.